Attention! Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Maar ik wil wel nu een goed applaus voor drie coryfeeën van MVV van Vreugger. Roberto Lampoort, Jeffrey van As en wie kent hem niet, Reginald Tal. Uit MVV! Zo! Goedenavond. Heel uit MVV. Heel uit, joh. Heel uit. Zet dat ding al aan? Wil ik jullie helpen? Prima. Je kunt op het podium ook liga zetten. Tim maar naar binnen, chef. Maar toen ging het wel nog goed met MVV, hè? Toen ging het beter met MVV is nu. Oh, ja, beter, klopt, sorry. ja. Mannen, goedenavond. Goedenavond. Wie van u heeft al een keer de podcast van ons gezien? Ik. Ja. Ja, dat weet dat van Reginald. Zeer indrukwekkend. Absoluut. Je zin in, maar die lui rechts van mij is er helemaal niks. Dus gewoon een beetje naar achter, want anders... Zo, ja. Goed. Beter zo. Ja, hè. Maar nog niet gaan, zeg ik, maar... Ja, mannen. Hartelijk welkom. Je gaat alle drie de podcast gezien. Ja. Nee. Jeffrey zit weg. Die op zichzelf moet jullie. Ja. Ken het, niet eens keer de verontschuldigen, hè? Hoe laten gaan? Geen het veld. Ja, we gaan gewoon gas geven. Hè. De kop is straf. Bij u mag we gewoon alles zeggen, alles zeker. aangeven. Dus ja, voor wie u niet kent, kunt u zelf of stel elkaar eens voor. Ja, begin maar weer Roberto. Ja, stel Reginald in het kort, hè? Daar in het Roberto. kort. Was dit jezelf first? Nee, zeg stel maar. elkaar eens voor. Nou, zo. Tot ja, niet zelf, maar... Lang geleden, Roberto is begnadigd middenvelder geweest bij MVV. Ook bij Haarlem gespeeld, PSV gespeeld. Toen had ik bij een aantal clubs gevoetbald. Links, rechts. Eigenlijk wat ze nu allemaal in is, dat was Roberto. Verschrikkelijk groot scheut. Hele voorzichtige, nette jong toen. Dronk ook niet. Dat heeft er nou wel ingehaald. Wacht even, zeg me even een hele goede shirt. Dan gaan we meteen even terug naar het jaar 92, 93. In de Geuselt. Ja. Het was eind mei. En dat was een hele belangrijke wedstrijd. Ja. Het is 0-0. Wint MVV. Gewoon voor Europa in. Toen gebeurde dit. Goed, maar ja. Roberto. Ik wist het. Ik ben op u. Oh, Te veel. dat is pijnlijk, hè? Zeker weten, ja. Als je dan terugdenkt, als MVV de wedstrijd volgens mij een punt pakte of won. Dit was tegen Feyenoord. Ging Feyenoord voor wordt Europa, dat jaar kampioen. We hadden daar ooit al met 4-3 gewonnen. Voor de jonge kiekers, dat waren we de Eredivisie. Dat is die liga boven de KKD. Ja, dat spel was helemaal weg, 4-3. En toen is wat ik geschorst. Ja. Dat was jammer. Kom op ons vuur. Dat zou tegenwoordig niet Wat meer dat gebeuren. verpraten maar- tegen de scheidsrechter. Veel worden toen gedeeld zesde. En we kwamen, ik geloof, 1 of 2 punten kort voor Europees voetbal te rollen. Ja, dat klinkt nu een beetje raar, maar dat was wel zo. En Feyenoord moest van ons winnen toen, Ja. om in de laatste wedstrijd kampioen te worden. En Ver moesten tegen Feyenoord winnen en de laatste wedstrijd ook nog eigenlijk of League of winnen om Europees te Ja. worden. Dus ja, dat stond echt op Een het echte speel. zang Ja. uit het huis, hè. Ja. Uit Heerlen, hè, dat weet je. En toen had moest denken, de wedstrijd het hele seizoen, gisteren toon naar de finale van het seizoen. Toen is in de Geusel tegen Feyenoord. Ik heb de samenvatting, terwijl ik dus weer even aan teruggekeken. Het is een niveau, dat is ongekend. Ik denk als ze dat nu zouden voetballen, des met om de bovenste plek in de Eredivisie. Maar wat gebeurt in het team als dat zeg maar in de wedstrijd voor het seizoen dan toch niet gehaald wordt? Ja, dit wil ze winnen. En natuurlijk, voor MVV wordt natuurlijk, het wordt sowieso een fantastisch seizoen. En als dat ook nog Europees zou kunnen rollen, wordt het natuurlijk helemaal geweldig geweest. Dus het wordt een enorme teleurstelling, een enorme deceptie. Want ja goed, voor Vulten was natuurlijk heel erg groot. En we hadden heel veel vertrouwen. Voor voetbal ook superleuk. Het was echt een heel aanvallend team, zeg maar. Voor een gans jaar waren we toen uit ongeslagen. Ja, dat was ongekend. Dankjewel. Jeffrey moet nog rijden. Nee, ik ben geen bierliefhebber. Ik drink sowieso niet zoveel. Maar ik zal Jeffrey ook even introduceren. Ja. Jeffrey komt naar Maastricht, komt van Ajax, linksback, supersnel. Nee, dat niet, maar hij was wel linksback. Ja,
we hebben het van toen, hè? Dat komt van Ajax. En dat wordt natuurlijk, ja, voor ons bij MVV in dit tijd, wordt dat, ja, weet je, dat komt in van Ajax. Dus dat was sowieso. Maar Jeffrey, ja, eigenlijk zoals er nu ook is enigszins bescheiden. Ja. Maar het wordt voor ons een superbelangrijke aanwinst, zeg maar, in het team. Hij had een enorme inzicht in het voetbalspel vanaf de linkerkant. Hij wordt links, dus dat is sowieso altijd prettig als ze van achterhoed Emus Hupstek in opbouwen met zijn linkerbeen, zeg maar. Ja, en hij had diepgang. Hij wordt niet snel, maar op de juiste momenten ging hij wel met naar voren. En hij had een hele goede lange paas. Ja. En we hadden natuurlijk achterin met Reginald, ja, die mocht dan een beetje achterin leiding geven met z'n drieën, zeg maar. En ja, we speelden heel aanvallend. En zeker met Erik Meijer in de spits. De lange bal van Jeffrey Hup naar Erik. Nou, echt eromheen rennen. En Reginald zorgde tot die verdediging met aansloot naar het middenveld. En speelden we eigenlijk altijd op de helft van de tegenstander. En dat ging vaak heel erg goed. Dus dat was een leuke tijd. Ik vind het wel echt chic om te huren, zeg maar, wie dat vanuit uw beleving gewoon... Dus dat zijn wel eens dingen wat ik me nu afvraag. Hè? Wie dat gaat. Geer zit nog altijd... Ja, close of zo zeg ze dat. Hè? Ja. Maar tegenwoordig hebben ze dat misschien ook minder. Hè? Dat hebben ze wel dingen van meer clubhoppers. Veel meer. Als je ziet, hoe lang is hij meer dan 10 jaar bij MVV? 11 jaar. Roberto 7. 7 en Ja, en ik er ook 4. En, dat elfde van toen doet nu nog steeds heel veel dingen met elkaar. Ja. Niet alleen wij drieën, maar Twan Schepers is daar een voorbeeld van, Hans Visser, Robert de la Haye. Er zijn heel veel spelers die heel veel dingen nog met elkaar afspreken. Het heeft wel vaak te maken met in de stad ingaan en wat drinken nu. Alleen maar prima toch? Maar we spreken nog best wel veel af met elkaar. En we zijn er ook voor elkaar in slechte tijden als vaders of moeders overlijden. Dan zijn we er ook voor elkaar. En dus die echte kameraadschap, dat mis je nu al een beetje. Kijk, en ik ben altijd werkzaam geweest in het voetballen. En die elftallen veranderen heel erg. En dat was toen een stuk minder. Er werden niet zoveel spelers verkocht of gekocht. Erik Meijer is dan wel een voorbeeld die gekocht werd omdat we een heel goed seizoen draaiden. Maar over het algemeen speelden we met heel veel dezelfde spelers voor lange tijd. En soms kan het ook te lang zijn, want daardoor zijn we denk ik ook gedegradeerd met een aantal jongens. Dat we een trainer heel lang bij ons hadden. En wellicht een jaar te lang, want volgens mij was het 7 of 8 jaar. Ja. En Vergoos heeft heel veel dingen goed gedaan, maar hij is misschien ook wel te lang blijven zitten, waardoor we zeg maar een degradatie hebben meegemaakt. Is er nou ook eigenlijk een verschil dan, zeg maar, je kwam van Ajax, is dat ook echt een verschil dat je zegt van, wow, ja, dat was een super groot verschil. In het begin dacht ik van, hoe praten die mensen allemaal? Ik verstond er niks van. En toen de tijd had je Frans Schobbe als elftalleider en ik moest natuurlijk ergens gaan wonen. Als je bij MVV kwam, dan ging je wonen eerst in Hotel Duchenne van René Persoon. En daarna ging je met elftalleider door Limburg en Rij waar je ging wonen. En hij ging allerlei dorpen, Margraten. En ik denk, moet ik hier. Op een gegeven moment kwamen we in de Platielstraat. Maar, gezellig. Maar ik kende Maastricht niet zo goed, dus in de Platielstraat een mooi appartement. En, maar Frans zei van ja, we moeten hier niet te lang blijven kijken, want dat is eigenlijk niks. Hoezo niet? Het is toch leuk, gezellig hier in de stad. En ja, ik naar binnen, mooi appartementje, nou, hier wil ik wonen. Dus ik kwam bij de eerste training op de club. Die jongens zeggen, waar ga je eigenlijk wonen? Ja, Platielstraat. Hoe? Ik denk, ja, ik spreek het verkeerd uit of zo. Platielstraat, ja, hoe kan je daar nou gaan wonen met al de kroegen om de buurt? Maar ja, ik kwam om te slagen als voetballer. Weet je. Ik was jong Ajax-speler. Zij maken er wel van Ajax-speler, maar ik was jong Ajax-speler. En ik wilde gewoon namakend voetballen. En met de hoop dat ik terug zou gaan naar Ajax. Alleen toen was het Ajax wat de Champions League won. Dus die spelers waren beter dan dat ik was. Dus ik was op mijn plaats hier in Maastricht. In de Platielstraat. In de Platielstraat. Heerlijk. En daar spreken jullie nog steeds af? Daar zijn we wel af en toe te vinden, ja. Jeffrey, stel Reginald eens voor. Ja, Reginald was natuurlijk de leider van het elftal. Samen wel met Robbie de la Haye. Alleen Reginald heeft iets meer charisma dan dat Robbie heeft. Dat bedoel ik helemaal niet verkeerd, alleen was anders aanwezig als leider. En Reginald was gewoon absoluut de leider van de groep. En natuurlijk, buiten het feit dat ik kwam en Twan Schepers, Hans Visser, was het gewoon een ideale mix. En was het voor de Maastrichtse jongens, die namen ons een beetje onder de hoede, zeg maar. En niemand had toen kinderen, we waren allemaal jong en we waren ambitieus. En dan heb je wel iemand nodig, zeg maar, wie zeg maar, het voortouw neemt in trainingen, in wedstrijden. En uiteindelijk was het gewoon een hele goede klik met elkaar. Dus Reginald was heel belangrijk, maar
wij hadden hem nodig, maar hij had ook ons nodig om tot bepaalde prestaties te komen. En Robbie hoort ook nog steeds bij jullie groepje, of dat niet meer dan? Zeker wel, zeker wel. Ik denk bijna alle jongens wel van die tijd. Enkele dagen later weer wat verder weg wonen. Maar de meeste jongens maken echt wel tijd om hier naartoe te komen als we iets afspreken. En het wordt wel steeds lastiger om die groep bij elkaar te houden. Maar ik moet zeggen, ik vind die namen van toen of zo, op een of andere manier zijn die ook meer bij mij blijven hangen. Als ik naar mezelf kijk, van Rick Platvoet, Leo Koswal zijn voor mij namen bij MVV. Maar dat is later, hè? Dat is later, maar dat zijn zijn wel namen die ik nu, ik zou bijna geen één naam kunnen noemen oprecht. En dan ga ik nog wel eens kijken. Maar dat komt natuurlijk wel door de prestaties natuurlijk. De prestaties worden, en dat dat is veel beter, met alle respect van nu, maar ja... Nee, maar wat Jefferson zo zei, we hadden 11 man op het veld staan, dat is logisch, en we hadden 4 reserves. En die deden we niet met, die waren niet goed genoeg. En die keeper de veel ook niet in, want die waren niet goed genoeg, want daarvoor wordt een andere de eerste keeper. Nu hebben ze 11 man op het veld staan, hebben ze 11 op de bank, die maken ze ook nog 5 keer wisselen, dus in de 60e minuut ongeveer, dat is zo bij MVV, maar dat is zo bij Ajax. Gewoon die dan allemaal doen en dan komen die anderen allemaal erin. En die foto's van ons, als je een groepsfoto maakt, dus, dan hoeven we niet 5 keer opnieuw te doen in dat seizoen. Sterker nog, er stond de lui 10, 11, 15, 16 jaar op. En hoe vroeger Johan Dijkstra was, of een die Delheim met 15 jaar, of iets dan met 11 jaar. Zelfs Roberto nog heel erg lang, en Jeff ook 4 jaar. Dan helpt ze in de kern. En als je dan erbij komt, moet je eerst eens aanpassen. En als je jong bent, moet je eerst eens even de pion holen, de ballen zoeken, de waffel houden. Ik ben gewoon in 1983, 84 MVV kampioen wordt onder Westerhof. Mocht ik mettrainen en ik ga die kleedkamer in. En toen zei eerst Dijkstra tegen mij. Dan moest ik gaan zitten, jong, dat is een vermaal. Ik denk, goed op mij, ja, en nu? Dus ik ga eens anders gaan zitten. Ik kom de Westerhof binnen, een grote bluffer was dat daar. Wie ben jij? Ik zei, ik ben regionaal, ik mag met trainen. Dat kan je wel zien zitten op zijn Gronings. Hierna zo omkleden. Zat ik daar ganz alleen in die tweede kleedkamer, wat prima wij, ja. Ik zat ganz alleen in die kleedkamer. En zo deed die de schans veranderd. We klinken af en toe weer een oude lul, dat zien we ook langzaam gebeuren. Vroeger waren die per se beter, maar waren wel veel gezelliger en dat was veel leuker. En daarvoor hebben we nu nog inderdaad altijd contact met hen. Een goede thee en een slechte thee, en toch voldoende nog het bijzonders met elkaar gecreëerd hebben. Ja, dat is in een café zit en goed gaat verhalen op. Wat is meestal een verhaal wat zich vertelt over een van de 2 mannen? Nou, een van de verhalen... Alles zeggen, ja? Ja, weet ik. Een van de leukste verhalen, zeker met Jeffrey, zeg maar, is dat voor Oud bij Feyenoord speelde. En dat begon al... Dat begon al dat we met de bus daar aankomen. En ja, als ze daar aankomen, zeg maar, Frans Schoppen zit altijd voorin en dan gaat die deur open. Maar die bus die moest nog achterhoed parkeren, eigenlijk onder de Kuip. Dus ja, de buschauffeur die begint zo achterhoed en dan gaat de achterhoed. Ja, kom maar, zei Frans. En in klatsch. En Frans die redt naar binnen. Ja, toen begon de wedstrijd, de dag eigenlijk al met. En in de warming-up, ja, dan deed zich het pasen, het trappen, het warmlopen en zo. En op een gegeven moment Jeffrey, Jeffrey had aan de linkervoet, maar echt zo'n streep, zeg maar. Echt fantastische paas. Dus van de linkerkant van het veld naar de andere kant. Alleen onze Hans Linders leep daar tussendoor. En die krijgt de bal vol op zijn bakkes. Ja. En dat was nog oud. Die had de wedstrijd niet kunnen spelen. En op de terugreis... Dat Gansvak S aan lag, dus lekker Linders. Kijk, we stonden met 2 achter, we zitten ineens met goals. Staan gewoon, man. Maar hij had de flink te pakken, dus een ziekenhuis moeten worden. Ja, lekker trapje. Ja, dat is wel een van de anekdotes die ik altijd voorbij kan als we elkaar wel zien. En, Ja, in de kleedkamer is altijd best natuurlijk een beetje de gang maken. Of in ieder geval die heel een beetje gaat... Ik kom als laatste al binnen voor de training. Dat wordt het werkuur vandaag, hè, bij de Sphinx. Ik was semi-prof. Ja. Ik heb eens een keer een anekdote van die gehoord dat ze tegen de amateur speelden. En daar had je het super zwoer tegen en in de laatste minuut was het... We speelden toen tegen Lunteren, hadden we toen een nieuws van gehuurd. Altijd moeilijk, hè, Lunteren. Een nieuws van gehuurd van Lunteren natuurlijk, die hadden ook nog van dat krapul bezig aan het support, dus dat was een beetje, een paar van die ruigen. Ja, in de verlenging, moest je voorstellen, was een hoofdklasse aan de tijd en veel waren Eredivisie, dus er zat maar eerste divisie tussen. En in de verlenging winnen we met 5-3. Ja. We lopen de spelerstunnel in, en Vergozen die staat in de kleedkamer en wel just beginnen te sodemieteren natuurlijk. En ik kom eigenlijk als laatste binnen. Ik zo jongens, dat leunt er op vrouwen in met 2 vuistjes op de grond gezet, hè. Vergozen heeft er niks mee gezegd, ja, laat maar gewoon kijken. Ja, heerlijk. We hebben nu zo'n amateurclub in de beker verloren en dat is wat ik over ons wel eens zeg. Het kan niet zo zien, en ze zien natuurlijk tweede divisie en derde divisie geen slechte voetballers, geen goede voetballers. Maar dan moet ook het eergevoel hebben.
En ik heb net zo een keer geroepen, niet om het tussen hier emotioneel te maken, maar ik vind dat ze voor de ster op de boos moest voetballen. En niet voor de flutnorm wat ze zelf op de truikjes laten zetten. En dat vind ik te weinig. We hebben toevallig deze week terug gezien op YouTube, ja. We klappen meer lui nu voor me als vroeger wie voetballen. En dan even de klok, de tijd gaat te goed draaien. Komende zondag, 11:15. Ik wil wel Wacht even, zien hij Roda supporters? Kijk eens even staan, ik zie niet zo. Kijk eens staan. Daar ja. Ja, die moest Wat even deed er veel keer opletten. ook daar, ja. Dat wordt veel keer ook daar, ja. Maar dit is natuurlijk een hartstikke zoer van MVV. Ja, Of voor MVV. Ja, ik hoop het. Ja, maar- nee, ja, tenminste als ik afgelopen week gezien heb. Ik ben tegen Jong AZ ben ik daar geweest. Ik heb me kapot verschrokken van het niveau van de MVV. Het was natuurlijk Stijn Kain in de Geuzeld, de Zitstar. Ik denk, hoe ben ik in Soms ligt zoals in de businessclub, ja. Ik zat in de business. Kijk, in de Geuzeld. Marco Bezadig. Ik zal in de businessclub. Wacht even, Marco. Marco Bezadig. Achter de goal. Achter de goal. Oh, in de app stond geen anders. Hoor. Ik zag businessclub zitten. Ja, maar Roda is ook geen topploeg. Ik bedoel, Nee, maar ik ga best wel lang door. De laatste jaren gaat minder. Maar wat ik dan afgelopen vrijdag gezien heb, ik heb me echt kapot verschrokken. Zeg, is het mogelijk dat ik in de Geuzeld, de MVV ben de loeren en de moest over een dikke week tegen Roda voetballen en dat gebeurde niks. Maar dat is precies wat Regional zegt. Er zit geen wette in. Hè? Ik word Geen er zoen. ja, geen passie. Maar wie of kennen zo, dat dat het wel is van gebeurt? team. Ik weet niet of en- ik meer inside info heb. Bij die VRV-wedstrijden met de interimcoach. Toeval. Is dat puur toeval of is dat toch toeval. gewoon tot ze Ja. een trainer? Dat is toeval. Dit elftal is niet groot genoeg. Er lopen in die selectie van bijna 28 maanden lopen 19 Belgen rond. Ik zeg dat is voor de grap. Er hebben meer Belgen bij MBV als de Rode Duivels. Ja, ik ben dan zwaar weer DNA. Ik ken heel goed. herken hem, hè? Nee, maar ik ken heel goed van slecht onderscheiden. En die jongens kunnen er niks aan doen tot ze er rondlopen. Dat begint het met. Degene die jongens zijn, dat is geen slechte soldaat, dat is alleen slechte generaals. Degene die dat elftal heeft samengesteld, we hebben nu de derde trainer die ervoor staat, daar kan ze niet veel meer uitholen. En ik ga de jongens ook niet iedere week belachelijk maken of overanalyseren, maar ze zullen, het stadion is belangrijk, of wat de burgemeester ook ervan zegt, het stadion is belangrijk. Maar heet er gaat terug wat te zeggen. Ja, maar om maar er ja, als geen het voetbal niks al over te niks is. zeggen. Ik zeg dus in de coulissen. Ja, er zijn veel verwaarde mensen in Maastricht. Dus ik, ja, die zitten allemaal in de gemeenteraad. Maar ja, dat is waarschijnlijk al weg. En over het voorbeeld van solidariteit. Maar goed, dat is een ander verhaal. Ja. Boedem Geerdis. Nee, maar ja, we zijn bij de club. Boedem Geerdis. We maken één blij zien tot MVV er nog is. Dat Maastrichts collectief is erin gestapt. De club is gered. Ja. Dat is de grootste stap. Maar met dit elftal, met alle respect, gaan ze de komende 3 jaar ja, niet meedoen in de play-offs. Dat is dus Maar wie zou zo voetbal moet dadelijk weer op een één stadion moeten willen stoppen. bouwen of zetten of maken? Dan doe als het voetbal al KUT is. Wat weet je wat Ik ik zeg, als het voetbal al niks is, dan ga je toch niet nog een nieuw stadion neerzetten? Ja, maar de kind ze ook anders omdraaien. Inter ziet dat uit Stadion Boys en de kind staat in die week Bossenveld liggen. De kind staat echt goed aankleden met andere bedrijven en. Dan krijg je meer geld binnen en dan begint het. Meer sponsors, meer dit, meer dat. En vandaag kunnen ze een beter elftal bouwen. Ja, en ik vind ook dat ze vanuit de jeugd moesten veel meer kunnen door laten stromen. Dus dat is nog heel veel werk. Dat denk ik. Technisch directeur is natuurlijk jouw vak. ja. Hoe kijk jij daar tegenaan, tot slot? Ja, ik denk dat het al langer niet goed gaat bij MVV. Dus niet dat nu dat ene seizoen dat ze tegen Roda speelden, zijn ze dichtbij geweest. En dan in 2010 volgens mij met Maaskant. Maar ik denk dat het al langer een beetje pap en nat houden is bij MVV. Wat betreft de teams die ze samenstellen. En ik vind dat ze altijd heel zielig doen over we hebben geen geld en we kunnen geen goede spelers halen. Ja, ik vind dat onbegrijpelijk als ik kijk hoeveel mensen er op de tribune zitten. En wat een rijke stad Maastricht echt ook is. En die mensen zijn nu opgestaan, maar we investeren niet in spelers, maar in andere dingen. Maar ik denk dat ik vind dat de KKD-competitie is nog nooit zo slecht geweest als dit seizoen. Dus laat je een gouden kans liggen, denk ik, om mee te strijden, om play-offs te halen. Of misschien wel 1 of 2 te worden. Want 3 weken voor de start van de competitie heeft ADA nog geen nieuwe trainer. Dat valt goed bij elkaar. Nu omdat ze een aantal jonge spelers en een aantal goede spelers hebben gehaald. Alleen er is weinig ambitie, vind ik, bij MVV. En ik zeg niet dat de mensen niet hard werken, want die doen
allemaal hartstikke hun best. Alleen het lijkt erop alsof ze MVV klein willen houden en in de KKD willen houden. En ik denk dat iedereen in Maastricht, als je hier Ajax, Feyenoord, PSV op bezoek krijgt, zit dat stadion vol. En als je een nieuw stadion hebt, zit het zeker vol, denk ik. En dan kan je verder groeien als club zijn. En dan is het wel lastig om erin te blijven, want tegenwoordig kunnen 10, 12 ploegen degraderen, denk ik, in de Eredivisie. En dan heb je een top 6 wie dan niet kunnen degraderen. Maar ik denk dat het nu tijd wordt om echt ambities te tonen om te kunnen promoveren. En ik denk dat het kan in een stad als Maastricht. Want iedereen vindt het mooi om in Maastricht te wonen en te leven. Want ja, er is meer te doen als je in Emmen woont of in noem maar RKC Waalwijk. Ja, dat zijn hele kleine clubs, maar die hebben wel al jarenlang de laatste jaren toch in de Eredivisie gespeeld. En hier is dat niet gelukt. Alleen de echte ambitie. Zo beginnen met de technisch directeur rond te nemen. Ja, ik wil je zeggen, dat is een open sollicitatie. Nee, helemaal niet. Kijk, ik heb wel vaker er zijn wel vaker mensen in Maastricht geweest die zeiden van jij moet technisch directeur worden van MVV. Alleen je kan jezelf niet aanstellen. En heel veel mensen, denk ik, binnen MVV zijn bang geweest om dat te doen. Niet dat ze nou bang maar wij zijn. Kunnen morgen allemaal een polletje online. Ik zit nu ook bij een prima club, bij een prima organisatie. En daar heb ik ook mijn handen vol om dat op de rit te krijgen. Alleen ik heb bij een aantal clubs gewerkt waar het lastig werk was. NAC is een lastige club, ADO is een lastige club. En toen ik daar kwam stonden ze laatste. En een half jaar later stonden ze 11e. En dat kwam niet alleen door mij, alleen die kwam wel een team zeg maar, weer aandraaien. Dus dat en trainers en spelers weer op een goede manier gaan functioneren. Want meer is het eigenlijk niet. Kijk, tuurlijk, een technisch directeur moet goede spelers halen. Maar moet ook zorgen dat iedereen functioneert met elkaar. En is ook gewoon een beetje opvoeden van spelers. En ook opvoeden van trainers, want een trainer heeft ook niet altijd gelijk. Nee. En een speler ook niet. Dus, maar je moet wel zorgen dat, en tegenwoordig zit er een staf omheen van 12, 15 man. Dus je moet heel veel mensen goed met elkaar laten werken. En dat is hetgene wat ik wel aardig kan, om mensen goed een spiegel voor te houden van luister. Ja. Ik denk dat het zo en zo moet. Dus niet een open, het zit altijd wel in mijn achterhoofd dat ik denk van ik ben als voetballer daar begonnen. Dus die ambitie is er zeker wel, alleen nu zit ik in een heel nieuw avontuur, dus dat zal even moeten wachten. Misschien we bewaren dit filmpje sowieso, dus we kunnen die altijd nog gewoon gebruiken en gewoon online. Later uitzetten. Ben je dat met eens, Reginald? Ja. Dan gewoon voor afronden. Ja, maar wacht even, we hebben van hier nog een hoogtepunt. Of wordt dat, nee dat wordt niet dat gemiste penalty toch? Dat wordt niet het hoogtepunt op de gemiste penalty, hè? Nou dat niet. Als Feyenoord-fan worden, stiekem toch een hoogtepunt. Maar dat wordt toen dan niet voor mij. Maar hij zei dat we nog een hoogtepunt hebben. Ik weet niet. Of is dat Jerome zijn hoogtepunt? Hey, maar weet je nog maar dat tot voor tweets stond in 1992 met de winterstop in de Eredivisie. Nog hier even voor de kijkers. En toen die plaat maakte van MVV dat jij Europa in. Ja, dat toch ook. Dat reis. Dat liep op een vijver dan. En toen was de paard na de carnaval hebben we toen wel wat minder punten gehaald. Het was toen ook wel in Maastricht, hè? Jullie hadden een snee in de neus. Op de vriending met ik wel. Ik had er niet genoeg verlofdag. Zij kost van niet meer naar Europa in. We hadden echt zo. Hij moest goed werken, kreeg hem vrij. Jongens, ik wil u hartelijk bedanken, natuurlijk, voor alles. Maar Jerome heeft ze eigenlijk geen kloeten aan. Ja, zo. Het keteren zo. Het keteren zo zitten. Ja. Maar Jerome. Bert Lanko, chef van ons regionaal taal. We hebben nog het vurig, Jerome,